Yo, kijkers van Watchek, welkom bij een nieuwe aflevering van de Lord of the Rings Survival Mod. En in deze aflevering gaan wij eigenlijk aan het werk aan onze quests. Want ja, er moet een quest worden voltooid. En hoe gaan we dat doen? Nou, deze vent, dat was even kijken, hoe heet hij ook weer? Dit is Olin of Dale. En Olin of Dale die had voor ons de quest dat wij 5 Dalish leggings moesten maken. En hoe gaan we dat doen? Nou, we gaan in deze aflevering gaan we even kijken. Dan komen we hier boven op. Nou, dit is nu mijn geclaimde kamer. Dus ja, welkom in mijn pittoreskje huisje voor nu dan nog. Want we willen natuurlijk van dit dorp willen we ons hele mooie dorp gaan maken hier in deel. We kijken nog één keer op de map. We zijn nou in dit gebied zijn we dus begonnen. In Erebor slash deel. En Erebor heeft nog eigenlijk niet echt een hele mooie berg. Dus misschien dat wij hier nog wel een hele mooie berg gaan bouwen. Of dat we deel nog kunnen gaan bouwen hier. Dat is ook wel leuk. Misschien dat we wel kunnen gaan beginnen met deel. Laat even weten wat jij ervan vindt. Wow. Ik verstikte hem opeens. Maar laat even weten of jullie het leuk vinden of wij hier in deel een stad moeten gaan maken. En eventueel dat er straks wat spelers bij gaan komen die mij gaan helpen met bouwen. Ja, goed. We moeten even wat gaan craften. En hoe gaan we dat doen? We gaan even hier naar deze crafting bench. Want ik had jullie in de vorige aflevering gezegd dat wij aan het werk zouden gaan met een anvil. En ik heb even het recipe gevonden. Het moet dus blijkbaar niet in een Dalish crafting bench, maar in een normale. En dat is zo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En dan krijgen we een anvil. En met deze anvil kunnen wij dus aan de slag. Laten we die hier neerzetten. Dan pakken wij ons zwaard, ons Dalish soort. En dan zien jullie hier een naam die ik in kan vullen. En wat er nodig is. Zoals je hier ziet, dan wordt het de reach wordt wel goed, denk ik. Reforge kost 3. Dus laat even wat meer in gooien. Zo, reforge. Dan krijgen wij een swift lasting Dalish sword. Dus dan is die sneller. En de durability is hoger. We kunnen hem sterker maken. Maar ik denk dat dat niet echt handig is. Dus laten we hem gewoon zo houden. Ik denk dat dit wel aardig decent is. En we kunnen eventueel ook een speer, volgens mij. Kunnen we die ook reforgen? Die kunnen we reforgen. En dan krijgen we een hulking 2 plus 2 knockback en een melee speed die veel hoger is. Nog even kijken met deze. Wat krijgen we dan? We hebben een hardy. Oh, de durability is dan hoger. Oké, prima. En misschien deze, dat we die nog kunnen, sterker kunnen maken. Oh, dit kost 3. Dat kan toch? Oh, we moeten daar dwarven ingots voor hebben, of course. Oké, ja, dat werkt dus zo niet, hè. Dat is wel weer jammer. Maar die battle axe kunnen we volgens mij nog wel verstevigen. Zo. En er is niet veel mee gebeurd. Sluggish is tool speed. Nog een keer. Looting luck. Oeh, die wil ik eigenlijk zo wel houden. Laten we dat maar gewoon zo verhouden. We hebben er wel aardig wat iron doorheen verspeeld. En ja, we moeten nog eigenlijk wat doen. En dat is 5 leggings maken. En dat gaat ook wel even wat iron kosten. Dus laten we eventjes zo wat leggings in elkaar gaan zetten voor meneer Orlin. Kijk, en we krijgen gelijk een Dalish Crafter achievement. Dus dat is wel handig voor onze achievement lijst. 5 van die leggings hebben we nu dus. Dus we gaan even hier zo naar buiten. Even kijken hoe het hier staat in deel. Want ja, we hebben hier natuurlijk even kijken. Waar ben je gebleven? Hier is Olin. En de Deeds of Dale. Hier zie je het al. Complete a Middle-earth quest. Blacksmith. Reforge an item at an anvil. Nou, dat zijn alweer 3 achievements die we eigenlijk al hebben gedaan. Dus dat is wel fijn, hè? Vind je niet? En we hebben weer een rabbit gekild. En hiervoor krijgen we dus geld. En daarvoor wil ik eigenlijk straks even een pouch gaan fixen. Want met een pouch kunnen wij dus wat verder aan de slag. Nou, mij leek het wel een idee om even te gaan scouten bij. Nou, we zitten nou even zien. Hier, dus dan kunnen we hier misschien straks een extra waypoint maken. Hoe deden we dat ook alweer? M2TP, zoom out. Oh, dat kan pas later, denk ik. Of niet? Nee, we moeten dat later pas doen. Maar laten we eens even gaan kijken hoe het hier gaat in het geweldige landschap van Dale. Hé, hey, er zit hier gewoon een trader, een Dorwinian trader. Laten we daar eens even mee gaan kijken, want daarvoor moeten we volgens mij alignment voor hebben. Hallo, wat zegt u meneer? Dit is, ik kan het net niet zien, maar met deze trader kunnen we vast wel traden. En hij verkoopt een tough Dorwinian chestplate. Hij verkoopt wat wine en 2 soorten bloemen. En hij wil graag juwelen hebben. Maar dit spel hebben we allemaal niet. Dus ja, fijn. Dorwinian, ja, we hebben hier alweer niks aan jou. Hé, dus ik wilde paarden. De wilde paarden van Dale. Laten we eens even kijken of hier iemand in Dale is die mee dit paard kan laten temmen. Want ik wil eigenlijk wel een paard. Zo. Mag ik niet op jou rijden? Jawel, toch? Mag wel op jou rijden, paardje. Zo. Gooi me niet van je af. Oké, paard. Oh, daarachter is ook een dorpie. Dan kunnen we ook kijken. Laten we gaan kijken bij het volgende dorpje van Dale.
En misschien dat we even een quest kunnen gaan doen voor een van deze mooie beste heren. Sigurd the Dalish Soldier. I gladly protect these lands. Yes. En zoals je ziet, onze alignment meter is ook omhoog gegaan. Dus wat is dat nou weer? Dat is eigenlijk dus hoe meer alignment je hebt, hoe goedkoper eigenlijk dus jouw soldaten kunnen gaan zijn. En dat is wel fijn. Want ja, we willen natuurlijk gewoon een paar bodyguards bij ons hebben. En daarvoor moeten we even wat hoorns gaan maken. Maar eerst gaan we deze dieren zo hier killen. Zoals deze. Hè? Kijk. Zo, krijgen we tension uit en height. En, of ladder moeten we het noemen. Wow, er zitten hier echt veel dorpjes in de buurt trouwens. Kom hier. Oh, hij lagt een beetje zo. Lijkt het. Nee, toch maar niet, hè. Oké, ik ga even kijken. Dit dorpje, wat hebben we hier? Hier is een forge. Oh, een unsmeltery. Die wil ik graag hebben. Kunnen we die zo meenemen? Die nemen we gewoon mee. Yes. En een, ja, die anvil kunnen we eigenlijk ook wel gebruiken. Zo, een anvil. En wat hebben we hier? Oh, hij heeft een hoorn. My time here is ending. Soon I must move on to trade in other lands. Ik zou zeggen, succes. Oh, jongens, we hebben drank. En eten. En een bijl. En brood. Dankjewel voor dit hele heerlijke geschenk, meneer. Maar waar is eigenlijk de beste... Waar is de smid eigenlijk? Is hier een smid? Jij bent vast een smid. Dit is Tordos of Dale. Even zien. Have you ever tasted Dalish pastures before, Caladair? They are the finest in all the world. Nou, laten we het dus even gaan proberen dan straks. Ik heb hier cram, maar ik weet niet of ik dat al op kan eten. Oh, dat is wel lekker zeg. Oh, dat is wel lekker smullen zeg. Oh. En weer een haasje. En in dit huisje staat een flesje melk, zo te zien. Oh, broodjes. Broodjes. Oeh, lekker. Hey! En hier staat ook nog wat in. Een boekje. Weer een boekje. Over de longbow etiketten. Drinking in a tavern in the city of Dale, I met a hairy man called Gunnar. And his company of 40 archers. Strong men who sell their bows to lords and nobles. Men whose only trade in war. The man Gunnar. Who I noticed was a very proud fellow. Offered to hire me as his company's chronicler. When I told him that writing was my trade, I was supposed to record in text the deeds and stories of his man. I promptly accepted. I needed the coin. Oké, nou leuk. Dit is een kort verhaaltje dus over hoe deze vent met Gunnar meegegaan is. Maar wie Gunnar is, dat leren we dus in dit boek kennen. Maar eerst gaan we even kijken of hier zijn nog wat mensen. Hallo soldaat. Welcome to the lands of Dale. Ja, waarom heeft niemand een quest van mij? Meneer, u heeft vast wel een quest. Nee, ook niet. Oh, hier zijn nog wat mensen. En het wordt ook alweer nacht, dus misschien dat het wel handig is om zo weer terug te keren naar ons mooie tijdelijke huisje. En ik zie hier een winkeltje. Wat staat hier? Oh, Gear Streets. Oeh, dit is een bakker. Hallo, meneer de Dalish Trader. Hij wil wel graag wat hebben. Hij wil salt, olives, cacao beans en hij verkoopt een marsepeinblokje. Oh, hij verkoopt veel lekkers, jongens. Oh, wat, ja, zullen we wat halen hiervan? Ik denk dat een lemon cake, dat wel een goeie is. Kunnen we die kopen? Zo. We hebben een lemon cake, jongens. Moet je kijken. Oh, een fucking citroentaart. Oh. Die moet zo eten, oké? Okay? Mm. Maar het wordt donker, dus dat betekent meestal dat de orks hier in het land naderen. En misschien dat we ons al klaar moeten maken om dan even naar het volgende dorp te gaan. Om daar te kijken of we wat orks tegen kunnen komen. Want ja, orks moeten natuurlijk wel ons gaan ontmoeten. We kunnen op zich ook wel even kijken of er straks iemand hier is. Zoals deze meneer. Die graag wil dat we wat Gundabad orks gaan afmaken. Maar dat wil hij niet, hè? Nee, je hebt gewoon totaal geen idee van hoe gevaarlijk het is dat hier orks rondlopen. Want ja, die zijn er. Eens even zien, we hebben hier weer een huisje. En ja, wat hebben we hier? Zo. Hey, een vrouw. Is het een vrouw? Ja. What can I do for Caladair? Ja, geef me een quest. Oh, een boog. Nice, die hadden we nog niet, volgens mij. Of wel? Oh, we waren wel een boog. En we hebben een pouch. Dat is wel heel handig om te hebben nu. Dan kunnen we daar even wat dingen in doen, zoals... wat zullen we daarin doen? Wat is even niet belangrijk? Deze kan wel weg. Seeds hebben we nog niet nodig. Die leather hat wil ik eigenlijk daar wel in doen. En even alle drankjes. Zo. Dat is wel heel erg handig om te hebben. Hup, even eten. Zo. Dit is trouwens ook allemaal 1.7, maar geen 1.7 PvP. Jongens, ho. We hebben hier nog een haasje. Ja, hallo. Wie liep hier doorheen? Want de deur ging opeens random open. Oh, bronze ingots. Nimble stone axe. De...
There were worms. Oh, leuk, een boekje. En dus kip. Oh, kip. Lekker. Lekker kip, jongens. Alsof je bij de KFC bent. Oh, wat heerlijk. Hallo. Nog steeds geen quests. En wat hebben we hier? Hier hebben we ook weer allemaal zoetigheid. Volgens mij is het precies zo'nzelfde winkel. Ja, alleen deze verkoopt geen lemon cakes. Wel een marsepeinblokje, maar geen lemon cakes. Oh, lekker. Wat een goede smaak. Maar het is nog geen donker geworden. Maar we zien hier wel een militair kamp. En dat is trouwens wel even handig om te weten. Want hier liggen meestal wapens en zijn soldaten die ons kunnen helpen. Laten we eens even kijken. Wow. Laten we die even dicht doen. Hallo meneer, u heeft vast al een quest. U heeft een quest. U heeft een... Oh, we kunnen hier met een captain kunnen we al wat units hiren. Is dat handig om te doen? Nee, want we hebben nog niet genoeg coins. Kunnen wij hier nog even misschien wat coins vinden? Hier wel een zwaard. Cram. Wapens zat, jongens. Heb jij een quest? Nee, niemand heeft hier quest, man. Waarom wil niemand hun dat ik hun help of zo? Terwijl hier zoveel gevaren in Middle-earth zijn. Ik wil dat bijna medici zeggen. Het lijkt wel allemaal Kingdom 1, jongen. Nee, hier is verder niks, maar we hebben wel wapens. Maar hier kunnen we dus straks flink wat dingen gaan kopen. Of ja, units gaan hiren. Hallo, units. Hey, collect 20 wheat moeten we doen. Dat is wel even een leuke quest erbij. Iemand anders nog iets? Nee, hè? Nee, de gevaren van Middle-earth zijn nog niet begonnen. Dus weet je wat we gaan doen? We gaan even nou snel even terug. Zo, kunnen we hier weer naartoe? Oh, ik val uit de wereld. En niet meer. Waar is ons huis? Oh, hier waren we net. Dus dan moeten we deze kant op, denk ik. Ja, hier moeten we naartoe. Voorbij het water. Naar ons mooie huis. Op zoek naar... Ja, op zoek naar wiet. Want we moeten natuurlijk wiet gaan maken. Is hier klei? Of zand? Is het klei, toch? Dit is klei. Huppakee. Die hebben we ook nog nodig, vast wel. Maar de gevaren van... Fucking orks. Orks! Orks, we gaan orks killen. Oh, zo, hoeveel zijn dat er? Huppakee, weg jij, ork. Sterf. Kijk, Rundabad orks. Nou jongen, we gaan er gewoon voor. Huppakee. Dit is toch geen Uruk? Hey. We did it. Nice. We hebben de Gundabad Uruks gekild. Hey, daarachter is zo nog één. Jij mag dood, meneer. En wil je er nog één? Ja, we wilden vast nog eentje. En... Ja, oh. Hier, kijk eens. Een Gundabad Uruk gekild. Nice. Dan. Perfect, toch? Maar we hebben alleen nog geen torches. Dus dat maakt het nog wel even lastig. Had hij iets gedropt? Ik zie hier nou helemaal niks, jongens. Jullie zien hier vast net zoveel als ik doe. Dus ik ga maar weer even terug. Terug naar het land van de levenden. Het wordt alweer donker, man. De Uruks komen dichterbij. Het is een gevaarlijke situatie hier, in deel. Met Uruks. En wij beschermen dit land, ja. Waarom? Niet omdat het moet, maar omdat het kan. Rotten Flesh is niet echt relevant voor ons nu. Oh. Ja, die spike trouwens is ook niet echt fijn. We hakken hier gewoon even onze weg naar boven. En dan gaan we proberen vast wat wheat te verzamelen. Ja. Kijk. En we hebben geen blokken. Nou, nog maar even crème. Met crème doen, hè. Met crème brullen. Wee wee. Lekker. Ja. Zo. En... Voilà, we zijn er alweer uit. En daar is ons dorpje. We hebben in ieder geval I shall soon... Be taking a well-earned break. So quickly, Kaladir. Bring me your last scrap. Misschien dat we toch nog iets met hem kunnen handelen, maar... Ik ben bang dat hij hier niet meer zit. Hier stond hij net, toch? Ja, hier stonden ze net. Maar ja, niet meer, dus... Hallo. Laten we neer ons huisje gaan. En hier, ha, ho... Oh, daar stond hij. Volgens mij. Ja, hier langs de rivier, toch? Ik weet het niet meer. Hallo, Dorwinian Trader? Nee, dat is geen Dorwinian Trader. Hier, bij de paardjes. Nee, ook niet. Ik weet het niet meer. Oh, hij is al weg. Shit. De elf merchant is gone. Maar, maakt niet uit. Wij gaan naar ons mooie stekkie. Dit is mijn huisje, toch? Dat kunnen we zo zien. Hallo? Nee, dit is niet mijn stekkie. Huh? Waar zitten we? L? Nou, we zitten wel in de buurt. Is dit hier nog... Is dit lootbaar? Nee, dit hebben we ook al geloot. Oh, ik weet de weg niet meer. Wat is dit? Oh, nee. Nou, we moeten toch wel die kant op dus. Op zoek naar ons stekkie. Pumpkins. Ook handig.
Of was dit... Nee, dit huisje was mijn stekkie. Hier was mijn huis. Of ook niet. Ik weet het niet meer. Hallo? The days are growing dark, Kaladir. And very soon we shall be at war. Ja, misschien naar wat ik heb gedaan dat het wel war kan opleveren. Ja, kijk, dit is mijn huis. Hier zit nog een boog in. Laten we hier in de onderste kist trouwens eventjes wat spullen gaan doen die we nou nog niet nodig hebben, maar wel graag willen hebben. Longbow, etiquette and there were worms. Misschien hebben we daar ook straks even een stukje uit kunnen voorlezen. Maar een smeltery gaan we hier neerzetten. Dan kunnen we dan straks weer gear in doen. En als we dat verwarmen krijgen, dan weer spullen uit. Hé, meneer, kunt u niet zo door mijn deur heen gaan? Alsjeblieft. Hè? Ga nou fucking irritant doen zo, jongen. Hè? Blijf aan mijn huis. Blijf aan mijn huis, jongen. Ik heb je huis geklimd. Hij is nu van mij. Dan moet je gewoon begrijpen. Als iemand in jouw huis komt. Ga weg. Stomme deuren. Hè? Nu heb ik geen last meer van jou, irritante man. Hè? Ik ga mijn iron deur installeren, zodat ik jullie niet meer hoor. Nou, we hebben raw vlees. Dat kunnen we hier niet inbakken. Wel hierin trouwens. Dan doen we dat gewoon hierin, zo. Pakken we wat kooltjes en die stoppen we hier ook in. Zo, hebben we lekker vlees. Dan hebben we broodjes. Dan hebben we wat koolbrons ingots. Yes. Pijlen hebben we. Zo, even stekbaar maken. Een lemon cake. Die wil ik eigenlijk wel even plaatsen. Die mag even... Hier, ga weg, jongen. Zo, dan drinken we dit wel even op. Want wat is dit? Dit is een ale. Gaan we dronken worden, jongens. En we zijn niet dronken. Oké. In een smelter hierbij. Ook niet. Maar kijk, deze hoed trouwens is echt geniaal. Zo. Hallo, ik ben Boer Kaladir. Welkom in mijn huis. En ja, eigenlijk wil ik jullie wel even wat vertellen over het zadenplanten hier in Deel. Want wat doen wij hier heel veel? Wij hebben zaden, die gaan de grond in en dan verzamelen wij wheat. En die kunnen we dan gebruiken voor de quest. Want ja, mensen hebben honger hier in Deel. En zo werkt het dus. Oké, nee, we doen gewoon onze vechtershelm op. Deze zijn fucking cool trouwens. Yes, en de mark doen we maar even hierin. En dan hebben we hier zaad. Maar we hebben nog geen ho. En ik denk dat wij wel even een ho moeten gaan maken. Dus laten we even kijken of we hout kunnen fixen. Oh, er is nog een Blue Mountains merchant. Is ook weggegaan. En die hebben altijd wel hele leuke spulletjes. Is hier een hele simpele boom die we om kunnen hakken? Zonder dat we er last van gaan hebben. Ja, en trouwens, er zitten ook heel veel van die konijnen. Die konijnen, jongens. Konijnen zijn niet te vertrouwen. Yes, getting wood, jongens. We hebben een achievement. Nice. Oh, wow. Getting wood, open up inventory, dat soort dingen, weet je. Het schiet niet op. Oh, wacht. Ik heb hier gewoon een dwarven bel en dan hak ik met mijn hand. Wat gaan jullie me nu uitlachen in de comments, zeg? Oké, we hebben hout. We kunnen straks even een church maken en dan kunnen we straks even lekker een home maken. En dan hebben we verlichting bij onze farm. En met die farm gaan we de volgende quest voltooien. Dus even kijken, zo die. Ja. Een ho, alsjeblieft. Want ja, je hebt geen... Deel hoos op de een of andere manier. Hoor ik nou zo'n kutbeest? In mijn huis? Denk ik wel. Waar is die? Hè? Kom. Kom, kut konijn. Konijntjes hè, zijn vooral met... Oh, je. Hij gaat mijn huis in. Durf je? Zo, hij is dood. Hij is neer, jongens. Oké. Okay. Oh, waar zijn die beesten, man? Ik vind ze zo nare, die konijnen. Die konijnen zijn echt de naaste... Nog verschrikkelijker dan orks. Oh, hier. Ja, sterf. Oh, hier nog één. Ik zie ze echt te veel hier. Oké, okay, we gaan even naar de kust. Zo. Nou, dit is wel, lijkt mij, een prima plekje om een farm te beginnen. Zo, 1, 2, 3. Zo. 20 hadden we er nodig, hè? Volgens mij wel. En die botten hebben we net weer niet opgepakt, natuurlijk. Dat was niet zo slim. Nou, 20. Prima. Hoor ik nou een vleermuis? Ik hoor een vleermuis volgens mij. Zo. Oké. Zaad, zaad, zaad. Wij willen allemaal zaad. Zaad voor op ons. Zo. 1, 2, 3. En. Ik hoor een vleermuis. Serieus. Ik zweer het je, jongen. Even zo. Even een crafting bench erbij. Handig. En. Voilà. Ik weet niet of dit crafting recipe al werkt in deze game mode. Nee. Ja, oh, het werkt wel trouwens. En dan doen we daar eentje. En doen we hier eentje. En dan doen we de toortjes erop. Kijk, zo. En zo. Nou, dan hebben we in ieder geval hier geen last van irritante wezens. Die denken dat ze in één keer ons brood kunnen gaan jatten. Of
dat ze hier zomaar overheen kunnen springen. Ja. Kom op met dat zaad. We want some seeds. Ja. Dankjewel. Oh. Daar zijn de. Daar zijn ze hoor. Waar ben jij? Daar ben jij. Jij irritant ventje. En jij hier. Zo. Nou, we hebben er 7. We hebben nog iets meer nodig. Komt u maar. We hebben nou... waar is nummer 8? Ja, daar is nummer 8. Komt u maar. Nummer 9. Laten we er nog even wat groeien. 10 stuks. Ja. En voilà. Wij hebben nu... denk ik wel even genoeg zaad zo. Nee, we hebben er eigenlijk nog 4 nodig. Nog 4. Jongens, kom op. Kom op, nog 3. Nog 3, kom op. Jongens, ik vraag niet om veel seeds of zo. Ik vraag nog maar om 1. En dat is de laatste. Mooi, we hebben er 17. En volgens mij zag ik hier net een vleermuis. Die aast op mijn graan. Zo. Wat mooi. En voilà. Weet je, dit groeit vanzelf wel. Ik denk dat wij hierbij ook de tweede aflevering alweer gaan stoppen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En ja, of jullie nou echt ook even bij de mod willen gaan kijken. Of jullie hem zelf willen spelen. En wie er eigenlijk mee moet doen in de volgende aflevering misschien wel. Dat het wel leuk is, weet je. Want we gaan samen deel opbouwen. En dan maken we een heel mooi groot land van, weet je. In de survival aflevering van The Lord of the Rings. Hopelijk vonden jullie het leuk. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer natuurlijk op Watchjagger voor meer van deze afleveringen. En ja, laat even in de comments achter wie mee zou moeten doen. En dan zie ik je graag in de volgende aflevering. Aflevering van The Lord of the Rings Mod Survival. Bye bye. Later.